haar, sta je hier voor mij klaar. Ik prijzen jullie naar het eerste punt en sowieso sta hier al daar. Kijk gewoon naar min, want het is al vanaf begin dat ik weet dat ik rap ben, dat was vrij van de niet begin. Je zegt gewoon de letter van het alfabet en ik weet niet of dat beseft, maar kan je nu wel heb je plek gezet. Het draagt klaar, juist terwijl ik min, maar ik weet niet waarom de hele dag door hetzelfde moet beginnen. Raffineer, maar het zit aan de grafjager. Ik weet niet waarom, maar ik zei wel mijn last dragen. Ik draag de lasten dat je wilt nog in de scene, zeg ik weet niet waarom, maar we hun doe je uit, kid. Volgende ronde. Okay, Mr. Q, do your thing. You gotta take that microphone. Ja. Don't touch me. Kom op publiek, 4 aan 10 zijn er klaar! Check! DJ Grass op de beat, wat? Ja, check! En ja, Mitch, raffer, je wilt hier met dissen, maar het kan niet lukken. En yo, ik gooi hier weg, spin. Quit spelen, de freestyle niet ter plekke. Je weet dat het al bij jou, je hoort hier niet verder met de raffer, gooi hier liever begraven. Yo, je moet wat vanavond dat je mama gaat vragen. Vanavond op die keer allemaal beklagen dat de meegedoen hebt met de battle, ja. Vanavond, ja, het is de verdere sterkte van het moment en ik kill je niet. Ha, zonder sterkte, mijn emotie zit verdoen in de beat. En yo, iedere publiek zijn in de kloor. Niet van het, nog het moment dat ik het hier verder kloon. Je weet het hoe ik zit hier vijf aan de pozen, de freestyle, ter plekke Mitch. Je zei het zelf, je zit de bitch. I thought he was Gucci. I thought he was Gucci. Ja, had hij hem laten doen, ik weet het. Ja, ik ben nog niet aan hem van hem te zien of dat naar me toe. Je weet hoe dat ik het doe, dat je wat een keer is te voelen. Lekker vetten, pretten, gewoon. Ja, kom met die lang overboord, je weet hoe dat het zit met de hit van de zwaar. Yo, whatever, Mitch, sterkte. Naar de volgende ronde van je hond met die begraven. Whatever, yo, check it. En yo, je ziet verslaven, je ziet er blijk uit. Maar niet lekker dan ik en mijn kleuren receptoren en mijn tekst verdoor. Je weet hoe dat zit. Hey yo, whatever, zit jongens. Je moet zijn klein, maar ik breng ook je rockers. Not your head, Wu-Tang, whatever. Hey yo, 4 aan 10, geef je de sterkte. Tot de beat, daar was het dood, nog verder, maar spontaan 110, ja, het is het door met de Mitch. Bye bye. Oké. Ja, stik laat hem maar komen, weet ja, laat Mitch, kom op. Ja. Ik vind die praat traag, ik weet niet wat dat je praat. Het is wel grappig dat je juist gelijk een roddelpraat. Ik weet het niet, je komt er zo niet in de zak, maar vind je nu af van die leeg met je lange regenvraag. In de zak, ik hoop dat je niet te ver gaat lopen. Wat moet je zeggen, man, je linker schoenvinger is open. Oké, maar goed, ik laat de eerste kleine en als je wel gaat praten, trap maar lijkt in mijn benen. Je zit op het niveau, wat hij niet te krijgen en daarom als ik naar jullie luister, dan kreeg ik gestrengd als ik een lepel met mijn bek. Dat doe je niet creëren, daarom dat ik het lief van me hou je moeder gaan bezien. Ik had geleerd, dat was je niet gevraagd en ik klagen, maar van achteraf dan kun je niet gaan klagen. Die de dies van de kwest loopt van niks en niet te scheren. Maar hun kom je wakker, je had het nog los aan. Oké. Yo, make some noise for Q&A. Goed nog. Yeah. Yo, OG1. Ja, Mitch, nice comeback man, nice comeback. Voor mij is het, ja, ik had toch voor Q aan denk ik, maar ik weet het. Ja, Q. Ik wil eerlijk zijn, van Mitch zijn eerste stek dacht ik dat er een stekje geschreven was en toen pas een freestyle overgegaan was. Voor het tweede stek heb ik wel duidelijk gemaakt dat freestyle was voor mij. En je hebt een schone comeback gemaakt en je overtroffen, dat is echt niet zo voor Mitch. En ik ben van hetzelfde principe. En zorg dat je hem dan hebt, niet eerst. En dan nog eens wel weer een keer, chapeau. Eigenlijk zou ik bijna gelijk spel geven, wat mij niet. De nieuwkomer, Mitch. Ja, gaan we aansluiten bij de rest, een zware comeback. Even dat je hier al zwaar verschoten van je. Dus voor dat, ja, Mitch. Oké. Eerste ronde was ik ook even het zesde. Iemand was hier aan het pezen, geschreven. Het gedacht sprankelde ook even. Nee. Want tweede ronde was heel hard comeback. Het was, ik
ik moet ook voor Mitch gaan. Let's get it. Make some noise for Gilly.